In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Maastricht bij DMX met hun innovatie Fashion to Fashion. We spreken met Mark Meijers en hij doet mee in de categorie Circulaire Changemakers. Ja, mijn naam is Mark Meijers, ik ben eigenaar van de firma DenimX en wij houden ons eigenlijk bezig met het upcyclen weer van afgedankt textiel. En met name onder andere ook jeans, waar wij weer nieuwe producten uit maken. En dan ben je onder andere bezig met de tak Fashion to Fashion. Kun je ons daar iets meer over vertellen? Ja, fashion is natuurlijk een veroorzaker van heel veel textielafval. Niet dat ze dat bewust opzoeken, maar dat is een logisch gevolg van het feit dat er heel veel kleding wordt verkocht. En dus ook heel veel kleding wordt weggegooid. En met het, het gebruiken van afgedankte materialen en die waarde die in die materialen zit behouden, kwam er eigenlijk weer veel meer betekenis terug in datgene wat wij doen. En dan hebben we het over producten zoals we hier voor ons zien liggen? Ja, de route die wij hier nastreven is om jeans weer terug te krijgen in een granulaat. Ja. Dus wij zorgen dat die jeansvezels klein worden gemaakt, stoppen dat vervolgens in een kunststofgranulaat. Het zijn korrels waarmee vervolgens nieuwe producten kunnen worden gespuitgiet. En eigenlijk de route die wij nu vooral onderzoeken is van jeans naar kleerhangers. En de mens de dag van vandaag, 2024, beseft al genoeg dat het ook noodzakelijk is? Of verschilt dat toch nog wel? Of is het toch nog altijd interessanter om net iets te kopen wat dan wel nieuw is, maar net een paar euro goedkoper bijvoorbeeld? Er is nog een wereld te winnen. Vraag iedereen hier op straat, wil je duurzaam en doe je duurzaam? Dan zeggen ze allemaal ja. De praktijk is toch wel weer barstig. Maar ja, het sentiment is wel aan het veranderen. Dus we hopen echt ons steentje daaraan te kunnen bijdragen. En mensen ook mee te nemen in het verhaal. Maar daarbij moet worden aangetekend dat mensen ook mooie producten willen. Het mag best duurzaam, het mag ook nog wel wat meer kosten, maar het moet vooral ook mooi zijn. En ja, die combinatie proberen wij te bewerkstelligen.